positie. Armen. Buik. Tenen. 1, 2, 3. De synchrone sprong van deze avond, de valsalto, achterwaarts gehurkt van de 5 meter, door Sonja en Niels, moeder en zoon, fantastisch. Echt goed, hè? Echt goed, hè? Was mooi. Geweldig. Goh, hoe cool is dat om dat met je zoon te kunnen doen? Dat had ik nooit van mijn leven kunnen dromen, bedenken. Dat is gewoon geweldig. Dat is super. Ja, en het ging lekker, hè? Het ging heel lekker, denk ik. Nu, we gaan eens kijken voor alle duidelijkheid, dames en heren. Ze worden dus elk individueel beoordeeld door onze jury. En de eerste die dat mag doen, is Frans. Ja, de essentie van het synchroonspringen is natuurlijk in eerste instantie dat de sprong gelijktijdig wordt uitgevoerd. Daarna mogen we kijken naar de technische uitvoering individueel. Ik moet zeggen, dat is dus voor Niels heel moeilijk, want hij moet zich aanpassen aan zijn partner. In dit geval omdat hij minder sterk is. Nou, dat doet hij eigenlijk heel erg goed. Je ziet wel, doordat hij iets sterker is, dat hij ook wat verder wegkomt en ietsje hoger. Daarentegen is de technische uitvoering van beide heel erg goed. Leuk, leuk begin. Leuk begin. Een leuke commentaar, hopelijk ook van jou, Fred. Ja, het doet mij een beetje terugdenken ook aan mijn avontuur dat ik samen met mijn pa beleefd heb vroeger. We hebben ook altijd samen gewerkt. Het enige verschil, mijn pa was daar wel de baas en het was ook nodig. Die was omgekeerd. Nu, om over de synergie en jullie synchrosprongen even te praten. Ja, het is gewoon top, het was fantastisch. Je hebt duidelijk de goede genen. Je hebt die gekregen van je ma, maar waarschijnlijk ook wel deels van je pa, want het is ook een echte sportman. Eén woord, super. Super. Ten slotte, Anna. We saw that you are a great team together because you perfectly adapted to the differences in height and in strength, and you were very synchronized throughout the dive. Personally, I find it always a good way to get back on track to do a synchronized dive after your crash. Yeah, exactly. Because you go for the cue and you don't think too much, and it worked perfectly. The only thing that we might have to take points away just because it's not the most difficult dive. Maar toch fijne commentaren. Dus wij zijn heel nieuwsgierig naar de punten. Frans, eerste punten van Sonja, dan graag die van Niels. Ik geef Sonja voor deze sprong een 7. En door de technische uitvoering kom ik bij Niels uit op een 7,5. Dankjewel. Anna? For me, the technical outfitting was pretty much the same. For me, it's both a 7. 2 keer 7 van Anna Bader. En tenslotte Fred. Wel, ik geef voor Sonja een 7,5 en voor Niels een 8. Kijk eens aan. Dat geeft voor Sonja een totaal van 21,5 en een puntje meer. 22,5 voor Niels. Daar kunnen jullie wel mee leven, toch? Ha, ik hoop ja. Nu alles voor Niels. Nu. Nee.